Welkom bij de eerste aflevering van de Zeeuwse Top 40. Er zijn 8 afleveringen op televisie. Een website met de longlist met alle Zeeuwse liedjes. En natuurlijk de radio-uitzending op Hemelvaartsdag. En op die website staan dus 100 nummers waarop je kan gaan stemmen. Wordt het Engel Ruimnoot of toch weer Bluff? Raccoon of Dunder? Smout of Benny de Vet? Je mag het gaan bepalen. Voor dit jaar kan het nog alle kanten op. Maar Bluff was de band die de voorgaande jaren op 1 stond. En we vroegen een kenner om een analyse los te laten op deze succesvolle Zeeuwse band. Is ik het nu vast aan de kust? Hier aan de kust, de Zeeuwse kust. De Zeeuwse kust. En hoe ging die dan verder? En waren we onbewust? Zijn we ons op de Zoute zee slaakt een diepe zilte zucht. Ja, Bluff is grossier in Nederlandse prijzen en awards en een grote band in uitstraling. Het is een beetje de Nederlandse Counting Crows, zeg maar. Nou hebben ze daar ook mee samengewerkt, maar in sound is het, zit het daar ergens. Dus het zijn niet muzikaal, niet echt bepaald een heel innovatieve band, maar gewoon een ongelooflijk degelijk vakwerk band met... En een van de bands die bewijst dat je kunt leven van popmuziek in Nederland. Dat het groot kan zijn, dat je daar niet je neus voor op hoeft te halen. We doen wel eens wat besmuikt over wat er uit Nederland komt. En ik vind dat we als land best trotser mogen zijn op wat er zit in je eigen land. En daar hoort wat mij betreft Bluff ook bij. Ja. Hier aan de kust, de Zeeuwse kust. Ik vind het echt een hele goede band en knappe composities, maar ik heb 2 dingetjes. Het ene is dat ik ze textueel niet altijd volg. Dat is geen ramp, maar je vraagt ernaar. Dus dat is 1 ding. En het andere is dat ik als muziekliefhebber wel eens denk, jongens, kom op, schiet eens, gier eens ergens uit de bocht, ontspoor eens, een klein beetje. Ja, maar dat is natuurlijk mijn afwijking, dat komt omdat ik heel veel muziek hoor. En op een gegeven moment kun je Bluff gewoon plaatsen, zeg maar, dit is oké, dit is Bluff, dan verrassen ze ook niet meer echt heel erg. Verliezingen, adem zwaar en moedeloos barak. Haven is verlaat, want er is nog maar 1 vraag. De enige reden volgens mij voor Bluff om Engels te gaan zingen zou een internationale carrière zijn. Dat ze daar aspiraties in hebben en dat kan ik totaal niet inschatten of dat succesvol zal zijn of niet. En dan moet je je lekker invoelen. Ik kan me heel goed voorstellen dat ze het heel goed vinden zo. En dat een experiment is dat niet echt nodig is. Hier aan de kust, de Zeeuwse kust. Waar de zomer onbewust met een rotgang wordt genoten. De grote rol die water speelt in niet alleen hier aan de kust, maar ook laten we dansen aan de zee. In verschillende teksten komt dat heel erg tot uiting. Dat zou je ook Nederlands kunnen noemen, maar er is geen provincie die natuurlijk zoveel met water te maken heeft dan Zeeland. En het grappige is ik vind niet dat je het echt hoort. Zeeuws is natuurlijk een vrij duidelijk accent. Net zo goed als Amsterdamse dat is, wat je heel veel in de popmuziek hoort. Ik hoor ze niet echt heel Zeeuws zingen. Ik weet het niet, zingen zij Zeeuws? Nee, hè? Hier aan de kust, de Zeeuwse kust. Waar de liefde van de lust steeds maar weer zal gaan verliezen. Omdat ze nooit kan kiezen tussen goed en niet zo kwaad. Zeeland ligt eigenlijk op geen enkele manier centraal, maar er komen toch 2 heel belangrijke Nederlandse bands vandaan. Dus dat is eigenlijk wel opvallend. En ik kan me voorstellen dat het even duurt voordat als je echt naar de Zeeuwse muziek kijkt, voordat daar weer zo'n instituut vandaan komt. Maar ik weet niet waar we over 50 jaar zijn, maar ik heb goede hoop dat er dan nog steeds hele mooie liedjes gemaakt worden. En als dat zo is, dan zal Bluff zeker nog gekend zijn. Hier aan. De kust.
Dan de oudste zanger van Zeeland. 88 jaar is die. We gaan natuurlijk over Bijkok. En een heel jonge band komt uit Leeuwendorp en die heet een Fuk. Meer is jong en oud, meer het Zeeuws vertrouwd. Je hoeft niet naar de Alpen of het Spaanse strand. Het mooiste stukje Zeeland is de zak van Zuid-Beveland. Ja, het is natuurlijk een feestje dat daar muziek en zang van min is en de tekst. Ons ben Fuk en besteden we 3 man tegenwoordig, vroeger 4, maar er zijn er een paar uit en een paar bier komen. En we zetten mijn formatie met een gitarist en die heet Joep de Licht. Ik ben Niels Vol. En mijn een drummer, die heet Mike Karelsen. En ik ben de bassist en de zanger. In 1946 ben ik al begonnen met af en toe eens in een uitvoering verschillende liedjes te schrijven. En de mandolinevereniging was dat toen. Ons bestaat even goed denken, 2,5 jaar zeker. Weet je toch niet meer? Ja, 2,5 jaar of zo ongeveer, geloof ik. Ik heb voor Tummerman geleerd, ik heb opzichter geweest, ik heb een assurantiekantoor gehad. Alleen dat ben ik dan artiest geworden, nee? Ja, wij spelen een beetje onze eigen muziek, zeg maar, en een covertjes erbij. Maar dat willen we eigenlijk zoveel mogelijk afschaffen, want we willen zoveel mogelijk eigen muziek gaan maken. En daar ben ik nu een beetje mee bezig. Dus we zijn nu wat minder optreden, zijn we wat meer aan schrijven, zeg maar. Dit was natuurlijk net na de oorlog, en die speelde nog gitaar, hè. Toen in de tijd was die dan, in het begin was die er natuurlijk al. Daarmee. En dat pakken we wel een beetje. Maar die gitaarmuziek van tegenwoordig, dat is natuurlijk glad anders, hè. Dat is maar een beetje gejank, vind ik dat. Ja, dat is niet meer. Nee, ik hou nog steeds van melodieuze muziek. En er mag een verhaaltje in zitten. Ook in de tekst, je bent 20 keer dezelfde regel. Ons best opgevoed, dus ja, ik zou zeggen, waarom zou je niet in eigen telen gaan zingen, terwijl het veel makkelijker is. Hè? En de mensen vinden het toch wel leuk. De reacties zijn heel goed en ja, en als je kan op mogen zingen, dan komt er toch ook geen rol van. Dus. Ik vind het leuk om te doen. En als de mensen er ook nog wat aan vinden, ja, dan derm toch hier Hof Kruningen, daar ben ik dan iedere week nog bezig, om zondagsschoolversies te zingen. En die kunnen ze me nog meezien. Hey, dat is dan van Scheepje onder Jezus Goede en klop, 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 zeg dat Scheilands geboord, weet je wat? Zoiets. In de fans, ja. We hebben een telefoonnummer weer gekregen. Mensen, maar niet zeggen ze. Ja, och, ik krijg misschien wel een beetje, maar dat valt nog wel mee. Ik kan altijd nog wel een beetje wies houden, hoor. Met zeeuwen van top tot in, plezier aan leuten, dat is nummer 1. Het Zeeuwse spreekwoord van oost en west, lukt het van degen niet, dan lukt het nergens best. Dunder, dat is een hardrockband en Dingeman de Visser is de leadzanger. Maar dat hij meer kan dan hardrocknummers zingen, dat bewist hij wel. Ik loop het gras rustend in de zon en droomde zaagjes weg. Het ging over een dag die ooit begon en al lang vergeten was. Ik weet nog hoe het was en hoe het voelde. Die dag die alles kon. Het was een dag die alles deed veranderen. De dag dat iedereen zoen. Het was een dag die alles deed veranderen. De dag toen iedereen zoen. En er was een rot feest en iedereen die was er. En eten in de overvloed.
en we speelden een band. En iedereen was vrolijk, ja, iedereen danste en zoen. Niemand had een ruzie en ieder mocht elkaar. Ja, iedereen, er was lief. Ja, de dag dat alles goed was, zo'n dag maakt alles riek. Ja, de dag dat alles goed was, zo'n dag maakt alles riek. Prachtig en zuiver, en vervulling en geef was niet. Heb zucht en macht er ook niks aan, iedereen daar was wies. Het was een dag waar iedereen kon voelen, een dag van liefde en geluk. Een dag die ik nooit vergeten kan, als in mijn mooie droom. Het was een dag die ooit beginnen zou, in mijn allermooiste droom. Als je een favoriet nummer hebt, ga dan naar de website van Omroep Zeeland, naar de Zeeuwse Top 40 en stem. Bovendien stond op die website heel veel bonusmateriaal en is er een wedstrijd. Dus als je er niet genoeg van kan krijgen, kijk dan even. Tot volgende week!